Sliepen. Middagdutje. Ja, die had er ik bij, toch? Goedemiddag, schrik net. Oh, wat is dit? Wij binnen van het televisieprogramma Heer. En wij kloppen wel eens bij mensen om met de vraag: wat hing er bij jou boven de bank? Dan kijk je in de bank. Nee. Nee. Maar wat mij opvoelt, dat is de bijzondere auto die bij jou Oh, ja, verhoest dat zit. is mijn hobby. Dat klopt. Wat doe je er precies mee? Nou, rieden, want ik ben auto's voor bedoeld. Ja. Zit je hier in de vakkamer of? Ik zit hier altijd in het vak. Maar ik ben heel lelijk dus. Oké. Nou ja, oors, kom in je eigen huis. Ja, nou, dank je. We wien je met wandelen. Sliepen. Middagdutje. Ja, die had er ik bij, toch? Ik hield vrij, dus... Maar dan kan je een middagdutje doen, hoor. Wat doe je gewoon wel voor het werk? Ik werk op de bus in Zwolle. De stadsbus. Nou, als buschauffeur maatje ik van alles mooi of net? Nou, valt reuze taaier. Ja? Ja. Ja, keurig rondjes. Zat op briefje stiet. Dat is wat hij vregen werd, dus doen we dat. Dus ja, dat doe ik.